leiding is op aan Arthur Wekker Reuring. Hij gaat markeren in 29.97, onder de 30 seconden. Dus even zo kijken, op PR-tijden, dan doet Reuring dat wel vaker. Want ook haar PR-tussentijd, 99.98, dus 91 seconden onder. Andere dames die starten wat langzamer, maar finishen dan net niet te sneller, hoewel wel bij elkaar in de buurt ligt allemaal. Duinkerk de leiding over van Rebecca Reuring. 1:39.01 is de tijd van Duinkerk. 1:39.84 is de tijd van Reuring. Noah Ottens, vandaag zijn in de positie. De andere dame die volgen aan de andere kant van het zwembad. Nu de leiding duidelijk voor Duinkerk. Duinkerk heeft hier 2 meter voorsprong. Dat zit van de andere dames. Komt als eerst bij de muur en dan moet Reuring nog aanzetten als twee te finishen. Dan zien we Meerte Dam naar voren zwemmen. 2:15.02. Persoonlijk record voor Dam. Duinkerk eerste, 2:13.24. De derde tijd van Noah Ottens, 2:15.39. Reuring dan de vierde tijd, maar wel een PR, 2:15.52. Uitslag officieel, we gaan verder met serie 4.